Ja, Barang sa jou, de Baka Cultuur TV speciaal voor jou hier ja, in Rotterdam weer. We zijn vandaag met een editie bezig over Suriname. Suriname is binnenkort 50 jaar onafhankelijk. 50 jaar. Dus we gaan kijken wat weten de mensen over Suriname. Wat weten ze? Ja, wat kunnen ze ons vertellen over Suriname? Dus een paar vragen. Bijvoorbeeld een simpele vraag is: zie je de vlag daar hangen? En dan wil ik weten welke Nederlanders dit kennen. Welke vlag hangt hier? Dus zien we de Surinaamse vlag? Ja toch? Oké. Haal je broodje bij Chris. We horen iemand schelen op de achtergrond. Haal je broodje bij Chris. Lekkere broodjes. Ja, we gaan even de mensen vragen hoe wel ze de vlag kennen. Ja? Blijf afgestemd op Cultuur TV, speciaal voor jou. Ja, Barangasa, hier zijn we weer. Cultuur TV, speciaal voor jou. Hier, ja, in Rotterdam staan we, hè. Dag mevrouw. Hallo. Jullie wonen hier in de buurt? Ja, wij wonen hier in de buurt, niet ver. We zijn lopend. Oké, gezellig. We zijn vandaag met een item bezig over Suriname. Suriname, 25 november, bestaat Suriname 50 jaar onafhankelijk. Onafhankelijk van welk land? Ik heb geen idee. Suriname was een kolonie van? Nederland. Gelukkig, je weet het wel. Ik zie een vlag daar hangen. Achter u zie ik een roti shop, Chris Roti Shop. Maar ik zie ook een vlag. Welke vlag? Van Suriname. Dat weet ik ook wel. Dat weet je ook wel. Nou, jullie zijn goed op de hoogte. En als je een paar, noem drie, kan je drie, zeg maar, lekkernijen, eten uit Suriname noemen? Drie. Drie? Ja. Roti, Helemaal goed. kousenband, Inderdaad. Ah, je bent goed, man. Nog eentje. bakkeljauw. Ja, hey. Volgens mij weet je dat meer. En zijn jullie al een keer naar Suriname gaan? Nog niet? Nee, wij zijn allebei, maar mijn zoon, mijn oudste zoon wel. Die is half Surinaams. Zo. Opa en oma geweest en die zijn ook echt in de bossen geweest. Ja. En ik geloof dat hij bijna 3 weekjes is die in Suriname geweest. 3 weken in Suriname geweest. Ja. Curaçao dus. En jij bent van Curaçao? Ja. Oké, leuk, ook mooi. Ja toch? Ja, geweldig. Nou, leuk dat jullie hebben alle vragen goed, maar jong, jullie zijn goed op de hoogte. En welke woorden, en dan ga ik nog een beetje dieper, welk woord ken je, Surinaamse woord? Boem. Boem, ja, dat is helemaal top. En ik stop. En je stop. En maar als ik eentje zeg, ken je het zeker, Fawaka. Ah, boem. Ja, jullie zijn al een beetje half Suriname, weet je. Heel mooi. Ja. Maar jullie hebben wel eens hier gegeten, Chris Roti Shop. Hij, met zijn Ik. vader. Ik, ja. En was het lekker? Ja, was wel lekker. Ja, mooi zo. Chris Roti Shop, ja, natuurlijk, het smaakt lekker. Deze Roti Shop is dus vanuit Suriname hierheen gekomen, toch? Dat is wat ik begreep. Helemaal goed. Chris Roti Shop bestaat al heel lang in Suriname en nu zijn ze ook hier. En natuurlijk, het is heerlijk. De mensen kunnen hier lekker komen eten. Roti hier bij Chris Roti Shop. Fantastisch. Nou, ik vind het leuk, spontaan van jullie. Willen jullie nog mensen de groeten doen? Want ze kijken in Suriname naar jullie, in Nederland, Amerika, overal kijken ze naar jullie. Je mag de groeten doen, kijk maar naar de camera. Chris Roti Shop is de beste roti van heel Nederland. Heel mooi. Willen jullie nog iemand de groeten? Nee hoor, het is goed. Nee. Nee hoor. Oma en die kijken. Fijne dag iedereen. Fijne dag. Fijne dag, 25 november, Suriname 50 jaar onafhankelijk. Revidentie. Nou, dankjewel en een fijne dag. Fijne dag. Ja, Baranga sa jou de Baka Cultuur TV, speciaal voor jou hier. Ja, Rotterdam nog steeds, hè. En dan kijken we bij de Sramande. Maar vandaag is een speciale editie, want we vragen de mensen wat ze ervan vinden. Suriname, 50 jaar onafhankelijk. Ja, het is een feest natuurlijk. Dag meneer, wat is uw naam? Chris Sylvester. Chris Feigo. Hij gaat rustig. Ja. Heel mooi, mooi om je te ontmoeten hier. Chris, Suriname straks 50 jaar onafhankelijk. Wat vind je ervan? Heel leuk, want ik was 50 jaar geleden ook in het stadion toen het gebeurde. Ja. Dus heel leuk om dit te kunnen meemaken ook 50 jaar. Jammer genoeg kan ik er niet bij zijn. Jammer genoeg, hè? En heel veel mensen gaan. Het is een groot feest, 50 jaar. Klopt, dat klopt. Het is altijd leuk in Suriname om in Suriname te zijn. Dus ik vind het heel leuk. Altijd leuk om in Suriname te zijn, maar dit keer zijn we vanuit Nederland. Maar gedachten zijn we daar. 50 jaar onafhankelijk. Wat heeft het voor jou betekend? Wat heeft het Suriname gebracht? Ja, heel veel. Je staat op eigen poten. En het is een beetje,
Niet altijd goed gegaan, maar we komen er wel. We komen er wel. Ik ben er zeker van. Heel positief. Je bent positief, oké, 50 jaar. Zijn we erop vooruit gegaan, dus dat is de vraag eigenlijk. We zijn blij dat we onafhankelijk zijn, maar had het Suriname nu verder moeten zijn? 600.000 mensen? Ja, dat klopt. Maar ja, daar is het een beetje, ligt het aan de politiek, kan je zeggen. Maar ja, Suriname zou van feesten. Dus dat gaat gewoon door, al gaat het een beetje slecht. Feesten doen we altijd. Dus dat is wel goed. En ja, we zijn een beetje bij elkaar gekomen. Al is het de laatste tijd een beetje te veel verschillen onderling. Maar we redden het wel, eerlijk. Ja. Als je aan Suriname denkt, wat is het mooiste? Kijk, als ik aan Suriname denk, denk ik misschien aan lekker eten. En jij, als je aan Suriname denkt, wat denk je? Direct aan mijn moeder die daar is. Oh, je moeder is nog in Suriname? Ja, die is laatst 93 jaar geworden. Dus daarom ga ik 2 keer per jaar daar naartoe. 2 keer per jaar. Maar die tickets zijn een beetje duur, hè? Niet gewoon duur, verschrikkelijk duur. Maar ja, voor je moeder moet je het over hebben. Dus ik zeg van ja, ik kom december weer. Dus ik doe het wel, maar het is wel duur. Maar ja, je moet offers brengen als je iets goeds wil doen. Ja, we staan hier voor Chris Roti Shop, zie ik. En, ja, is van jou? Zelf de voornaam, dus... Jij heet ook Chris, inderdaad. Mijn leerlingen zeggen altijd van ik ben naar uw winkel geweest. Dus, Ze zijn lekker roti gaan eten. ja, heerlijk. Dit is hier echt heerlijk. Ja, hier is echt lekker roti eten. En ook in Suriname zitten ze, hè? Ja, een heleboel filialen in Suriname. Dus die winkel ken ik wel. Roti shop ken ik wel. Mooie roti shop. En als ik met mensen praat, ik zeg mensen die naar Suriname gaan, want soms zijn we ook op Schiphol aan het filmen. Dan zeg ik, wat is het eerste wat je gaat doen als je in Suriname komt? Wat is het antwoord, denk je, dat ik krijg? Vaak. Ik denk eten. Ik denk eten, lekker eten. Even misschien bij het... Ik weet niet, als ik reclame mag maken voor het vat, zie je de meeste mensen daar een cocktailtje pakken en een sauto. Dus dat is het meestal ook bij mij de eerste dag. Ja. De meeste mensen ja, ze zeggen, nee, het eerste wat ik ga doen, eten, eten, eten. Want wat we hier niet vinden, gaan we daar lekker genieten. Hè? We gaan lekker nuttigen daar, lekker Surinaams eten. Je kan het hier ook vinden, maar de smaak is heel anders daar in Suriname. Echt waar, ik weet niet als het aan het water ligt of wat dan ook. Maar het eten daar is echt lekker. Ja, weet je, sommige mensen eten 3 keer warm tijdens de vakantie. Inderdaad, 3 keer douchen, 3 keer warm. Klopt. Leuk, leuk, leuk. We zijn blij. En de koning gaat straks naar Suriname. Wat vind je ervan? Ja, altijd leuk. Verbinding tussen Nederland en Suriname is altijd zo gebleven. Die band. Dus hopelijk is het positief. Je hebt een paar mensen die zeggen die gaan protesteren. Maar ja, slaat nergens op. Want ja, weet je hoeveel pakketten naar daar gaan en dergelijke en geld. Dus we hebben meer voordelen aan Nederland dan nadelen. Ja, toch, want er gaan ook dagelijks om een plane Suriname. Weet je hoeveel mensen naar Suriname gaan? Nederlanders. Dus het is altijd mooi. Hè, dat we, ja, de band, het moet blijven. Ja, zeker. Nee, die band moet nooit vervagen. Moet altijd blijven. Maar we moeten wel op zijn eigen benen proberen te staan. Dat wel. We hebben een nieuwe president, dus laten we hopen dat ze het goed doet. Het is te hopen. Het is altijd goed voor Suriname natuurlijk. Dat er een goede regering is. Maar we moeten nog kijken. Het is pas april. Het is april, dus we weten niet nog niet. We kijken ernaar uit dat het goed zal gaan in Suriname. We hebben hoop. Je hebt mensen in Suriname. Je moeder is in Suriname. Je broer. Ik heb iedereen nog... Ik ben alleen hier eigenlijk. Alleen? Ja. Hoe lang ben je in Nederland? 33 jaar. 33 jaar alleen? Alleen, de rest is allemaal in Suriname. Die hebben nooit de behoefte gehad om hier te komen. Nee, daar hebben ze het goed daar. Ja. Want de meeste mensen willen naar Nederland, toch? Klopt. Maar ja, als je huisje daar hebt en dergelijke, autootje. En je hebt werk. En al ben je met pensioen. Je kan toch leven. Ja, dit kan toch leven, maar meestal als er één er is, dan komt de tweede en de derde. Ja, klopt. Ja, ik kwam ook niet hier om te blijven eigenlijk, maar ja. Uiteindelijk wel. Maar, je had het hier naar je zin. Ja, min of meer. Soms kan het ook liefde zijn. Dat je dank. Je begrijpt het. Heel leuk om je gesproken te hebben. Straks, 25 november, geniet ervan. Maak er een feestje van thuis, waar je ook bent. Heb je mensen daar die je de groeten wilt doen, mag je nu in de kamer kijken, mag je de groeten doen.
Ja, iedereen daar aan de Frasjepanenstraat, familie Sylvester. Dus die wil ik groeten, mijn moeder, mijn zus en dergelijke. Ja, iedereen. Dankjewel. Bedankt dat je voor de Kamer van Cultuur TV bent gekomen. En ja, tot de volgende keer. Ja, Bradanga zat jou de Baka Cultuur TV, speciaal voor jou. Rotterdam nog steeds. En hier zijn we een vader en zoon. Gezellig. Vandaag gaat het over 50 jaar residentie, 50 jaar onafhankelijk. Hoe gaat het? Wat is uw naam? Mijn naam is Urbin Velland. Levi. Heel mooi dat jullie voor de camera komen. Suriname, onafhankelijk, 50 jaar. Wat zegt het jou? Ja, bevrijding. Maar ook denk ik een last, denk ik. Als we kijken naar Suriname is het toch wel armoede. En het is jammer, het is een heel rijk land. En in mijn mening hoeft Suriname, als je kijkt naar de grondstoffen en wat ze allemaal hebben, geen arm land te zijn. Zeg maar. Dus ik denk dat er beter mee om moet gaan. En ik hoop de nieuwe regering die er nu is, dat ze ook gewoon aan het volk denken. En dat ze ook de winst van de grondstoffen kunnen delen met het volk. Dat vind ik wel belangrijk. Het is een mooi land, er zit veel in, maar er moet wel gewerkt worden. Zo is dat helemaal. Er moet gewerkt worden. En vind jij dat Suriname te vroeg onafhankelijk is geworden? Als we kijken naar Curaçao en dat soort landen. Of zeg je nee, is goed, 50 jaar onafhankelijk waar ze nu staan? Ja, ik ben 54, dus ik heb het wel een beetje meegekregen. Wat ik weet en wat mijn mening is, ik denk dat ze nog te vroeg onafhankelijk zijn geworden. Ze waren er nog niet rijp voor. En wat ik een beetje heb gelezen is natuurlijk ook een beetje politiek met Nederland, met toen Den Uyl en al die toestanden. Ik ga er niet op in, omdat ik te weinig van kaas heb van gegeten. Maar ik weet er wel een beetje van. Maar eerlijk gezegd, ze zijn te vroeg onafhankelijk geworden. Te vroeg onafhankelijk. Suriname, een land waar we van houden. En als je naar Suriname zo kijkt, waar ben je het meest trots op? Hey, is dat de Stanley Menzo daar, weet u nou? Ja, Stanley Menzo, Suriname. Stanley Menzo is natuurlijk de trainer. Ja, waar ben ik trots op Suriname? Ik ben trots op het land. Het is een mooi land. Gastvrijheid van de Surinamers. Ja, het is gewoon een mooi land. Een land waar gewoon veel toekomst in zit, zeg maar, nogmaals. En nogmaals, dat is eigenlijk de trots. En we moeten met z'n allen daar proberen wat aan te doen, weet je wel. En Eindelijk Suriname misschien naar de WK. Heb je het een beetje kunnen volgen? Ik heb het een beetje kunnen volgen. Ze hebben het ook wel een beetje weggegeven op dit moment. Ze hadden misschien al eerder safe kunnen staan, zeg maar. Maar ja, laten we het hopen, man. Laten we het hopen dat ze de WK gaan halen. Misschien is dat ons cadeau. WK, 50 jaar onafhankelijk, hè? Het zou een mooi cadeau zijn, maar daar kunnen we niet de monden mee voeden in Suriname. Dat is zeker zo. Maar iets om toch. Surinamers houden van feestjes, dus ik denk dat er een mooi feestje zal zijn en dat is hartstikke leuk. En ik ga er ook aan meedoen hier. En natuurlijk de mensen in Suriname ook. Ik gun ze dat van harte. Maar laten we wel gewoon met beide benen op de grond blijven staan. We moeten nog 2 wedstrijden als het goed is. En laten we gewoon zorgen dat we die 2 wedstrijden winnen en dan gewoon stap voor stap verder kijken. Geweldig. Het resultaat is wel mooi als ze zich kunnen plaatsen voor het WK natuurlijk. Dat is al een hele overwinning. En is het ook fantastisch dat ook Surinaamse jongens vanuit Nederland in Suriname zitten om Suriname te helpen. Om de WK mee te mogen gaan maken. Wat vind je ervan? Ja, het is natuurlijk hartstikke mooi. Die jongens die daar naar Suriname gaan om voor het Surinaamse nationaal elftal te spelen is natuurlijk super. Ja, die jongens hebben hier niet de kans gekregen om in het Nederlands elftal te komen. En als je een kans krijgt om een WK te spelen, ja, iedere voetballer wil dat dan natuurlijk meemaken. Of het nou voor je vaderland is, moedersland is of in het land waar je geboren bent. Ja, het gaat in principe om het voetbal. Dus ja, daar doe je zo moeilijk over. Geweldig. En je bent zoon van? Ja, van hem. Ja. En zeg eens even, zit je ook al op voetbal? Ja, bij Alexandria. Dus jij gaat straks ook voor Suriname spelen? Ja, wie weet. Ja, toch? Je trots op te zijn. Natuurlijk, natuurlijk mag je kiezen straks misschien voor Nederland of Suriname. Dus je hebt keuze zat straks. Ja, klopt, zeker.
Je bent hier geboren, je vader is Surinamer. Jij bent natuurlijk half. Ken je een lekker Surinaams gerecht? Nasi. En bami. En een broodje kip curry. Roti kip. Ja, ook. Hier zijn we voor Christus. Lekker roti. Bonen. Ja, en bruine bonen. Lekker Surinaams eten, hè? Ja, zeker. Dat is fijn om te horen dat je ook zo lekker mee opgroeit in het Surinaamse gedeelte. Mooi. Zijn er nog mensen in Suriname? Want het duurt een beetje te lang, want je moet naar de trainen, dacht ik. Ja, ik heb nog wat. Mijn biologisch vader woont in Suriname. Mijn stiefmoeder, mijn tantes en ja, nog een paar tantes. Ja, die zijn allemaal op leeftijd. En mijn oma is afgelopen maand 100 geworden in Suriname. Dus die leeft nog. Oma Lena. Dus ja, 100 jaar. Dus dat was een groot feest. Dus, Was je daar? Nee. Wanneer was je voor het laatst daar? Dat durf ik bijna niet te zeggen op de camera. Dan moet ik me echt gaan schamen. Dat is binnen 15 jaar geleden. Dat is lang, dat is lang. Dat is echt lang geleden. Maar ja, ik moet wel, hij wil het heel graag zien. Dus ik hoop wel misschien volgend jaar daar naartoe te gaan. Om hem inderdaad Suriname laten zien waar zijn familie vandaan komt, zeg maar. Ja, altijd leuk om te zien waar papa op school zat. Ja, zeker. Ja, toch? Dat is altijd mooi. Goed, ik ga je bedanken. Je mag nog mensen groeten. Wil je nog iemand de groeten doen? Ik weet niet waar ze het allemaal kunnen volgen. Suriname. Amerika, noem maar. Nou, oma Lena, sorry, ik was er niet. Maar ik hoop heel snel nog bij je langs te komen. Pa, Velland, Genia, we bellen. Iedereen de groeten. Oh ja, tante Henna, Vreugd. Ik hou van jullie en iedereen de groeten en hopelijk tot snel. Goed zo, heel mooi gedaan. Wil jij nog iemand groeten? Als je zegt, ja, maar ik wil nog even mijn Mattie groeten daar in... hè? Nee, heb je... Nou, ik ga lekker voetballen. Waar speel je? Bij back of spits? Spits. Hoeveel heb jij gescoord? Nog niet zoveel. Spits, ja mensen. Nou, we kijken naar uit, hè. En succes allemaal. Abo, thank you. Oké. Ja mensen, Cultuur TV speciaal voor jou hier in Rotterdam. En dan wil ik op een maar en hier hebben we mijn vrouw. En hier hebben we een Surinaamse dame, gezellig. Mevrouw, wat is uw naam? Lydia? Lydia, welkom Lydia bij Cultuur TV. Hoe gaat het ermee? Nou, ik mag niet mopperen. Hard gewerkt vandaag? Vandaag niet zo. Ik ben met pensioen, dus er wordt niet meer hard gewerkt. Lekker genieten van de pensioen. Perfect. Heerlijk is dat, hè? Vandaag zijn we bezig, hè? Suriname straks binnenkort, 25 november. 50 jaar onafhankelijk. Wat vindt u ervan? Wat ik ervan vind? Ik hoop dat we nu de goede kant op gaan. Want ik was al teruggegaan, jaren 80. Maar toen was alles zo anders daar dat ik terug ben gekomen. En ik heb mijn hele leven hard gewerkt en gehoopt van ja, als ik met pensioen ga, dan ga ik weer naar huis. En nu ga ik op en neer. Omdat ik zo onzeker ben geworden zoals het al die andere jaren gegaan is. Maar ik blijf hoop koesteren, want het is me thuis. Ik sta met Suriname op en ik ga met Suriname naar bed. Dus ik ben wel hier in Nederland, maar mijn ziel, mijn geest is daar. En ik hoop dat mijn oude dagen, dat ik toch nog leuke dagen in Suriname mag ervaren. Dat hoop ik echt. Dat ik de leuke dingen nog mag meemaken. Inderdaad, 50 jaar onafhankelijk. 50 lange jaren dat je op eigen benen staat. Had Suriname verder moeten zijn nu? Ja, allang. Maar waar is het fout gegaan eigenlijk dan? Maar ja, Wat was hij rijk? dat hoor ik vanaf de schoolbanken, hoe rijk we zijn. En grondstoffen en al die dingen, bla bla bla. Maar ik heb het... Dat deed takkie. Maar wanneer komt het? Dus dat zeg ik hoop dat ik dat nog mee mag maken. En ja, ik hoop echt op betere tijden. Ze moeten het anders aanpakken. Wat is de grootste reden dat Itak Jongo, is nu al in Suriname eigenlijk wonen, maar toch liever nog niet? Wat is nou een biggie reden dat Itak Jongo, als dat verandert, ben ik morgen weg? Ten eerste moet die mentaliteit veranderen, want mensen zien ons liever gaan dan komen. Ze weten niet hoeveel offers we hier brengen om daar naartoe te gaan. En echt, ik heb hier al die jaren denk ik, mijn potwamtjes aan ACC, want dan ga ik bouwen, bla bla bla. En dan ga ik in een paradijs wonen. Dat is niet gebeurd. En toen kwam de criminaliteit er ook nog bij, want ik ben graag in mijn land. Echt. Mensen denken dat ik hier voor mijn plezier ben. Echt niet. Ik heb hard hier gewerkt in de zorg.
De rug is er kapot van gegaan. Maar het nare ervan is wanneer je daar bent, denken mensen dat je alles op een presenteerblaadje hebt gehad. We hebben offers gebracht, maar wanneer je daar komt, word je bij de nek aangekeken. En dat is wat ik vind dat veranderen moet. Dat moet sowieso veranderen, want we brengen offers. We gaan vragen naar Suriname, Ulobakondre. En natuurlijk, we hebben onze mensen daar die op ons zitten te wachten ook. Want je heeft mensen nog daar, hè? De meeste zijn er helaas niet meer. Ze zijn allemaal al heen gegaan. Ik heb wel nichten nog daar. En ik meen nog een oom. Maar voor de rest is alles hier in Nederland. Oké, maar we hebben nu goede hoop. We hebben nu een president, want het ging niet goed onder Santokki, om het zo te zeggen. Dat was misschien een grote fout geweest. Maar nu hebben we een president die zegt ze gaat het goed doen. En dat jullie Surinamers, wij Surinamers, weer kunnen zeggen, weg. Het probleem is dat we iedere keer weer puin moeten ruimen. En dan heb je iedere keer weer een achterstand. Zet de mensen op de posten die daar horen en die het werk ook goed aan kunnen. Heb hart voor je land. Al die toestanden die in het verleden zijn gebeurd, dat moet verleden zijn. Dat het verleden behoort. Ja, want als we niet kijken, de mij prima koning kon. Dat wil zeggen, ik zit met mijn iPad en ik wou dat ik op een knop kon drukken en daar zijn Migaro. Iets wat ik al lang verlangde. Want ik denk van, kijk me aan. Ik heb ruzie gehad met een oud collega van me. Ze woont op Curaçao en toen was ze op vakantie gekomen in Suriname. Ik heb me geschaamd, want ze zei geen leuke dingen over mijn land. En dan werd ik boos, maar ze had gelijk. Wat zei ze dan? Lydia, is het altijd zo hier met die zwervers, dit en dat? En dan keek ze daar zo in het water met al die flessen. En mijn god, ik heb me geschaamd. Maar nou, de mij prima konden. It was about time. En wat vind je van de koning? Gaat naar Suriname? Hij is welkom. Waarom zou hij niet mogen gaan? Nee, de banden... Kijk hoeveel Surinamers hier wonen. Nee, die banden moet je gewoon houden. Anders moet iedereen die hier woont ook opzouten. Ja toch? Zo bekijk ik het hoor. Sommige mensen zeggen ja, Bouta Nobel, maar weet je wel. Maar we hebben nu een president die zegt nee, we gaan verder. Die banden moeten we goed koesteren. We zijn tijdelijk op deze aardbol. Waarom moeilijk doen als het makkelijk kan? Die dingen die in het verleden zijn gebeurd, zijn voor die man zijn tijd als ze het over slavernij gaan hebben en alles. Dat is allemaal is al geweest. Hij heeft excuses gemaakt. Dus dat is toch, je moet over je hart kunnen spreken. En zo met Robino, met een man kon ving. Ik kan niet bami. Bijvoorbeeld, ik kan niet bami, pon roti. De hele nacht, ik kan konjang. Lekker roti, hier staan we bij Chris Roti Shop. Lekker. Klopt, ja, inderdaad. Ja. Al hier gegeten? Nee, ik heb hier nog niet gegeten van meneer. Heerlijke roti. Heerlijke roties, ja. Mm-hmm. Suriname zitten ze er ook, hè? Ja, als ik ga ik altijd halen. Altijd. Ik kom rond terug. Zo zitten we ook op Schiphol. Dan kan we toesman die naar Suriname gaan. Vraag ik ze, wat is het eerste wat je gaat doen tegen ze daar? Wat is het antwoord? Het eerste. Wat ga je doen tegen Rotterdam? Ik snuif de lucht op zo. Echt zo van, ai, mi dorobaka. Maar dat is het, want je gaat weer terug toch? Dan Sari, ik kom toe. Dan probeer je niet achterom te kijken. En dan denk je van, ik kom weer een keer terug. Nee, echt, mijn hart is daar. Echt. Dus maar vanuit Schiphol naar Suriname. Excited. Iedereen is echt over euforisch. En het eten begint vliegtuig al. Dus maar wie gebruikt pam samonya aan doro. Ja. Een paar bobier. En een lekkere heri. Nee. Een jogo. Mijn man weet het wanneer ik kom. Hij vraagt niet meer van wat moet ik voor je klaarmaken. Ik weet van heri. Damide. Mi ook toen bij praxera jogo. De amoei koru jogo. Als een sweetie. Die jogo is voor de dag dat je moxalesi hebt gekookt. Dat is don zo. En dat wint je waai zo. Het is een paradijs. Hè. Die mensen beseffen het niet, hè. Die mensen beseffen niet dat daar een paradijs is. Iedere dag is het vakantie. Je wordt wakker en de zon schijnt, de vogeltjes fluiten en alles. We zitten gewoon moeilijk te doen in Sukutrobi. Een paradijs, hè? Dus maar die dappen ne als je in het kon ja ihaswa. Korunakisting. Dat tegen dan zie je het verschil. Ik zeg altijd, hem gaan ze is het nospang, tirotet. Want Jana, voor alles moet je bijna dan hem gaan te kwam bij hem long. Hem gaat te metro hem long. Alles, die door een Schiphol bij je komen in Suriname, in begin long.
Miljoen, 3/4 miljoen. Eeuwig miljoen, vooral ik moest werken, veel nachtdiensten en zo. Also, je hustle constant. Dus metro, je stress voor je op je werk komt. En dan als je daar komt is het aanpoten. Maar ik was toen nog jong en ik kon het. Ik heb het met heel mijn hart ook gedaan. Maar En als je Suriname bent, is dat een bus. Wat trouwens, kom? dat ben ik nog spa. Je moest nog spa, want dat is een pretty shit. Wat een gezelligheid, mensen. Je ziet dat onafhankelijk 25 november. Suriname, zoveel jaren onafhankelijk natuurlijk. En dan zijn we trots op, we zijn blij. Alleen zeggen we, oké, iedereen moet kunnen leven in Suriname. Iedereen moet naar de dokter kunnen gaan. Spa om de. Als dat verandert, gaan heel veel mensen terug. Hoor. Iedereen droomt bijna die hier woont van, ik ga terug. Maar als de gezondheidszorg echt beter zou zijn en een paar andere kleine dingen, we gaan er komen. Ik ga er alleen niet meer zijn. Maar ik heb goede hoop dat het echt mijn nageslacht, dat ze dan toch wel, dat het dan beter is. Echt. We kruipen nog. Ja, we kruipen, maar we blijven feest vieren, want we hebben hoop. We genieten ervan, alleen zeggen we, hey, zet dat contra morgen snel, we willen helpen. We gaan ze nou, we zijn op Chinchukuchuku, weet je, komt toe. Altijd. Je kan op zo'n brokken doet het toch. Je die mama lekkers ook toen. Nee, amoni ik kon. In haar konde, maar niet in ieder ziet het zo. Ze zijn eerder boos op ons, sommigen hoor, niet allemaal. Nee, niet allemaal hoor, niet allemaal. De breedte te de schoenen. Ja, natuurlijk, want ik amonim lolo. Ja toch, het is gezellig. Surinamers vanuit Nederland in Suriname. En andersom moet het ook kunnen straks dat de man kan visumvrij ook naar Nederland moet kunnen straks. Dus dat vind ik de grootste schande. Hè? Je bent daar geboren en dan moet je nog visum betalen om in je land te komen. Ik vind het een klein beetje schande. Maar ik neem aan dat er natuurlijk nog wat geld nodig is. Dus dan denken ze, wie het heeft, die geeft het dan maar uit. Ja, maar dan moeten die mensen die naar Suriname gaan misschien betalen. Maar wij die daar geboren zijn. Mi vindes, maar die geboren den combatte die beerdappen. Nou, moet spijt. Maar miso. nee, dan gaan we nog sneller, no? We gaan morgen snel. Vaker. Dan gaan we vaker. Maar even je kan zijn moeilijk, want ik kan actie aan PSA aan. Maar het duurt zo lang. Het lijkt alsof je biggie kon. Dat doet zeer, dat bloed. Dat bloed, mensen, heeft het gehoord. Cultuur TV hier in de stad Rotterdam. Bij Chris Roti Shop, waar je lekkere roti kan halen natuurlijk. En mevrouw, het is heel gezellig. Je kan niet horen, want het is gezellig. Je bent een klein beetje geestelijk daar. Maar ik ben er iedere dag daar. 's Morgens, dan begint het al, dan zet ik de radio aan, Apinti en zo. Dan ben je al in die sfeer. En ook is het dan koud dan hier. Dan voel ik me al een beetje, in Suriname. En na lembo, mijn artiest die is je mee brokken met voeten. Ja, want de tori, je hebt mooi tori, sweet tori, alles zo tori de. En ik reageer ook, ja. Ik ben toch een klein beetje daar. Gezellig, gezellig. Mooi, blij met u gesproken te hebben. U heeft natuurlijk mensen in Suriname. U mag mensen groeten die kijken. Nou, alle nichten die daar nog zijn, odi, tot januari. Heel mooi, dankjewel. En we zeggen natuurlijk tot de volgende keer. Odi. En zo. Dit was het ook alweer, Cultuur TV speciaal voor jou. Hier bij Chris Roti Shop. Hier staan voor de deur. Het is gezellig. We hebben lekker gebabbeld, lekker gesproken met mensen. Het is altijd een feest om met onze Surinamers weer te praten. En iedereen natuurlijk. 50 jaar onafhankelijk. Het is een feest. Suriname, het gaat goed. Het gaat de goede weg op. Laten we hopen en laten we die vuist maken. We hebben vaak gehoord, Oemekwan Kofu. Laten we dat ook doen. Laten we elkaar steunen en we blijven elkaar poweren. En onafhankelijk zijn we nu en laten we de wereld trots op maken. Straks met voetbal op de WK, laten we het hopen. Dat we zijn die mensen ook dankbaar met de jongens. De pleierbal. We zijn blij, we zijn trots. En zo zijn er veel meer dingen waar we trots op zijn. Die lekkere roti, lekkere pom, lekker dit. Maar vooral, nu zijn we bij Chris. En dan genieten we straks ook van een lekkere roti. Het wordt weer donker in Nederland. Even kijken. Voordat je denkt, wordt het donker in Nederland. Het is niet zo laat nu. Het is pas 16:52. En het wordt al donker. Mensen hebben hard gewerkt, ze gaan naar huis, ze hebben honger. Dus heb je honger, Chris Roti Shop, dan hoef je niet te gaan staan koken. Geniet ervan. Heb een fijne dag.
Wij van Cultuur TV groeten jullie. En ja, als je wat te melden hebt, bel naar Cultuur TV. We zijn er voor jullie. Ja, laten we elkaar helpen. Bondro. En ja, dan zien we wel waar we komen. Zo boom. Ja, dankjewel voor het kijken. En ik zou zeggen, tot een volgende keer. Bye bye, Swai Cultuur TV speciaal voor jou. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.